Deze week onder de aandacht een wijn uit Toscane. Toscane staat bekend in het noorden van Italië voornamelijk om de rode wijnen. Denk aan de Chianti, denk aan de Brunello van de Super Toscans. Dit is een witte wijn gemaakt door Rocca delle Macchie. Het is een wijnhuis dat ooit is opgericht door in die tijd een beroemde bokser, Signorelli. Dat is een Italiaanse bokser en die heeft aan zijn vermogen het wijnhuis opgericht. Het begon in het hart van de Chianti, waar ook de meeste wijnen van maakt. Dus de meeste wijnen die hij maakt zijn ook Chianti wijnen, rood gedomineerd natuurlijk. Maar hij maakt ook hele frisse, knisperende witte wijn, de Moonlight. Dat is de wijn die ik graag aan u wil laten proeven. 90% is gemaakt van Chardonnay, 10% Vermentino. Dus die blend, dat is de wijn. Hij is heel erg fris, knisperend, met voornamelijk wit fruit. Denk aan appel, denk aan peer. Ook wat typerende aroma's van persik en abrikoos. Gewoon die Chardonnay aroma's terug te proeven in de wijn. Vanavond heel veel elegantie en frisheid. Ideaal begeleider voor schaal- en schelpdieren of als aperitief. Of eventueel bij een mooi pannetje met mosselen zijn dit hele fijne wijnen om mee te combineren. Normaal gesproken is deze wijn te koop voor €11,15. Speciaal deze week voor jullie voor €10,13 te koop. Dus voor een tientje, om het even zo te mogen zeggen, heb je een heel mooi glas Italiaanse wijn uit de Toscane te pakken. Er staat een proef in de winkel, dus je mag hem zeker komen proeven met ons, met mijn collega Jonathan of met mij. En mocht je zeggen van ik vertrouw erop en ik zou hem graag thuis bezorgd willen hebben, kan uiteraard ook. Wij brengen namelijk de wijn kosteloos naar jullie toe, binnen een straal van 50 kilometer rondom Alkmaar. Dus mocht daar behoefte van zijn, is het uiteraard mogelijk. Laat het even weten. Ook als er nog vragen zijn over de wijn, mag je altijd even laten weten via social media of bel ons even op. Dan gaan we jullie uiteraard adviseren over de juiste wijn voor dit moment. En mocht er dus nog vragen zijn, laat het weten. En anders heel graag in de winkel, tot in de winkel, om deze mooie wijn te proeven samen.